Tijd voor Nicole Kondo. Er worden hier hele radicale beslissingen gemaakt. Bijvoorbeeld, hallo. Genade! Doei, doei, doei! Hoe netjes zijn deze stapeltjes. Welkom bij Vlogmas! Het is niet mijn Vlogmas, maar ik ben net zo enthousiast als jij. Dit zijn 7 dagen tot het nieuwe jaar. Of eigenlijk 8 technisch gezien, maar een hele week. Zo weinig nog maar tot nieuw jaar. Ja. Crazy. Waarin je elke dag een hele leuke video ziet. Ofwel een vlog of iets met een beetje een thema. En vandaag duik ik met Nicole de kast in. Woep woep. Oké, ik probeerde een installatie te maken van een vaas en 2 boeken. Maar ik had de vaas en daarop zette ik de boeken. En Nicole zei, je bent toch ook echt een knakworst. Wel goed gekleed. Haakje, wat gaan we doen? Haakje. Wat we vandaag gaan doen is een stylingdag. Nicole, zoals jullie weten, is een geweldige stylist. Vind ik een van de allerbeste van ons land. Van een hele toffe nieuwe generatie. En ook voor top-notch celebrities, zoals bijvoorbeeld... Tadaa! Amigos. Nicole en ik werken al nu bijna 2 jaar denk ik samen. Ja. Eerst onprofessioneel. Nu zeer professioneel. Nu zeer professioneel. Ja, we zijn nee, natuurlijk... Nee, wij pakken het heel serieus. Ja. We zijn natuurlijk goede vriendinnen, dus we hebben veel contact ook over gewoon leuke aankopen in ons leven. Nou ja, veel contact. Veel over andere dingen, maar we besloten op een gegeven moment, we willen eens in het half jaar een soort super detox doen. En even kijken van, waar sta je nu qua kledingstijl? Welke dingen missen we in de kast? Welke outfits kan je maken? Ook gewoon omdat het heel leuk is, vind ik, om iemand die heel goed in iets is... Ja, samen een soort creatief proces. Ja, vind ik echt lief. Zorg er ook voor dat je creatiever met je garderobe omgaat. En niet de hele tijd nieuwe dingen gaat kopen elk seizoen. Maar juist weer met 3 nieuwe items allerlei combinaties kan maken. Dus wat gaan we vandaag doen? Ik heb een paar dingen in de sale op het oog en al gescoord. Ja, dat proberen we ook altijd te doen. Ja. Op een goed moment iets aan te schaffen. Dat je niet heel veel geld kwijt bent, maar wel voor een redelijke prijs dingen koopt. Ja. En ik denk dat we even naar de status van je kast moeten gaan. Qua opgeruimd ook. Qua items. Oh, bijna. En dan gaan we er heel kritisch doorheen. En dan zeggen we van dit is bijvoorbeeld één item kan heel leuk zijn. Maar als jij het hele jaar nooit gedragen heeft. Ja. Ik heb dus op dit moment het idee dat mijn kast best wel uit items bestaat die ik allemaal heel leuk vind. Ja. Maar ik weet zeker dat er straks zo 15, 20 dingen zijn waarvan Nicole zegt om deze en deze reden. Gaan we hier niet mee verder. Your journey on this island has ended. You are not in the running for Holland's next top wardrobe item. En ik denk sowieso als je dit thuis zelf een keer wilt doen. Het kan ook wel heel erg helpen als je naar elkaars kast kijkt. Gewoon als vriendinnen zijnde. Klopt. Want een fris oog of zo op dingen die voor jou, die jij elke dag ziet. Die kan je ook weer nieuwe inzichten geven. En kritische feedback over items die je wel heel leuk vindt, maar niet draagt. Precies. Dus deze vlogmas ga ik jullie heel gedetailleerd in deze dag meenemen. Zodat jullie ook wat, nou ja, gewoon lekker meekijken in al onze fashion ideeën. Maar ook wat tips en tricks mee kunnen nemen om je eigen kast dus onder de loep te nemen. Dus een hele deep dive in de mode en personal style vandaag. Oké, nou, we beginnen meteen met een rotopmerking van Nicole. That's me. Ze zegt, hoe gaat het nou toch met die boyback? Boyback. Weet jullie het nog? Even een dingetje erin en te van, ja, je heel enthousiast een boyback kocht. Ik moet wel zeggen, tassen zijn volgens mij mijn ding. Wat jij met jassen hebt. Ik heb net weer een nieuwe tas gekocht, maar dan voor werk. Waar dus mijn laptop ook in past. Die ene wandlatte. Oh, natuurlijk. Ja. Ik zit even te denken welke ik jou veel zie dragen. Toch die zebra wandler. Ja, die is lekker voor mijtje. En hij voegt aan elke outfit iets toe. Ja. Als in het geeft alles een beetje iets extra's. Ja. Zonder dat het te veel is, omdat het toch zwart-wit is. Klopt. Waar beginnen we? Waar beginnen we, ja. We beginnen in de categorie jurken. Jij valt gewoon voor best wel opvallende jurken. Wat leuk is, maar daardoor ben je er ook soms wel op een gegeven moment klaar mee. Ja. Ik denk dat je dit jaar heel veel zebra hebt gedragen. Ja. Dus ik denk dat het goed is om van al die items eentje te bewaren waar je heel blij van wordt. Ik zou niemand adviseren de hele tijd rigoureuze dingen weg te doen. Maar jij voor je werk natuurlijk wel ook een anders rol. Vind ik ook goed om dat te laten zien dat je dingen ook opnieuw draagt en opnieuw combineert. Ja. Maar ook met items als dit is best lastig. Ja, want je doet er een blazer over of een kool onder. Ja, dat was het wel met de mogelijkheden. Maar misschien moet hij nu even op een rekje pauze moment. Ja.
We zitten even een onderscheid winter-zomer te maken en een stomerijstapeltje. Ja. Sommige items hebben net even een vlekje of een dingetje waardoor je ze minder gaat dragen. Ja, dan denk je van, oh, dat komt ooit wel een keer. Ja, zo ligt er al nog zo'n stapeltje van onze vorige sessie. Maar het maakt wel echt verschil met hoeveel plezier je uit je items haalt. Hoe beter je ze verzorgt, hoe langer je ermee doet. Tip, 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 check, check, check. Oh, deze vind ik toch zo leuk. Dit heb ik gewoon nog nooit aan kunnen hebben, omdat het kwam op een moment toen het eigenlijk te koud was. Ja. Oké, dus gaat hij in de zomertas. Ja, Nicole en ik gaan weer naar Kopenhagen Fashion Week. En we gaan naar Kaapstad op een soort content supertrip. Dat worden ook een heleboel zeer lekkere looks. Ja, echt leuk. Ik moet zeggen dat ik deze minder snel pak. Ja, maar dit hadden we gebombardeerd op bruiloftjurk. Oh ja, ja, ja. Nou, ik heb geen bruiloft gezien het afgelopen jaar. Nou, geen gezien. Het is wel een beetje seizoensding, hè? En het is gewoon ook nooit zo warm bijna in Nederland. Je hebt echt zo 10 dagen waarin je alleen een spaghetti dress aan doet. En heb ik dan persoonlijk. Ja, in jouw wereld. Ja, in mijn wereld. Daar heeft het altijd koud. Maar misschien moet deze een tweede leven krijgen ik elders. Ik ben ook gewoon niet zo goed in layering. We vonden deze jurk ineens, die jaar eigenlijk veel te weinig draagt. Ja. Echt mooi. En we hadden het erover hoe je hem dan, wat je eronder draagt als het te koud is. Ja. Ik zei, ik heb ook leggings die tot net over mijn knie komen. Ja. Die kun je dan aandoen en dan sneaker met een enkelsokje, dat je wel die blote enkel hebt. Een wat lompere boot, dat je dat vrouwelijk een beetje breekt met een wat grovere laars. Ja. Die mag blijven. Polka, polka. Jera, polka dat Michels. Dat zit je wel heel mooi, hè? Er zijn tijden waarin ik zoveel polka dat droeg. Gisteren? Dat... maar ik vind dit wel, omdat de shape zo goed is. Ja. Dat hij echt wel moet blijven. Heel knap en Italiaans voel ik me daarin. Ja, dat is belangrijk. Bizar. Oh ja. Echt leuk eigenlijk nog steeds. Ja, echt wel. Dit hebben we jaren geleden uitgezocht. Ja. En nog steeds eerste vind ik het leuk. Styling sessie. Ja. Wat ook wel aangeeft dat zeg maar de klassiekers en dingen waar je lange tijd blij mee bent, helemaal niet altijd de dure dingen hoeft te zijn. Nee. Want dit was echt €35 in de sale bij Edited. Deze jurk is echt woe. Waar je me in uit kan tekenen. Ja. Jullie ook waarschijnlijk. Gewoon in Michels. Maar dit is ook voor best wel veel temperaturen fijn. Ja, dit is echt geweldig. En het is heel breezy. Maar je kan er ook een body onder doen. En gewoon een thermolegging en laagjes. En een blazer eroverheen. En dan kan het nu echt in de winter ook. Ik krijg altijd vaak zo'n riempje erbij, maar daar kun je natuurlijk ook gewoon zelf mee spelen. Hele goeie, ja, want ik blijf dat toch steeds met dit touwding doen, maar je kunt er veel meer van maken, ja. Zware items zou ik toch wel even op een houten hanger hangen. Oh ja, dat is toch denim, dus dan blijven de schouders en zo allemaal wat mooier. Dit schrijf ik ooit op een Pinterest plaatje en toen heb ik net zo lang gezocht tot het al... Jaren! Echt jaren! Ja, het blijft leuk. Dat was ook zo duur en toen kwamen er nog even €150 invoerrecht of zo. Oh, bedankt. Echt helemaal ruk. Ze is heel handig gedaan. Voor 1 euro uit. Maar ja, dat vind je altijd de bodem wel weer. De bodem van de zee. Verboet. Oké, er worden hier hele radicale beslissingen gemaakt. Oh! Ik ben dus al tijden op zoek naar de perfecte hele chunky brede vierkante cowboy laarzen. Maar hier zit een gespa die Nicole elke styling sessie niet chill vindt. En ik wist nu met blote handen af te rukken. Oké, dit vind ik echt spannend. Dit zijn echt leren laarzen van zeker niet goedkoop. Wat is nou meer zonde? Die dure laarzen nooit dragen? Kijk, de Dalai Lama herself. Kleine clinical kleermaker. Don't try this at home, kids. Wat is dit ook voor iets ontzettend liefs? Oh, dat zijn deze Louis Vuitton haarblokjes. Dat jij zei welke van deze Life Essentials heb ik nodig. Louis Vuitton haarelastiek. Cowboy laarzen met open heel in december. Oh, dat zijn deze natuurlijk. Yes. Loopjes. Zijn toch echt leuk? Jij bent de enige die dit aan kan. Oeh. Exciting. Kijk, let op. Er komt een moderne laars. Hatsa. Ja, heel nice. Leuk. Ja. There's no such thing as waste. Genade. Genade. Dit is gewoon helemaal een super lekkere nieuwe laars. Hoe netjes zijn deze stapeltjes. Keurig, keurig, keurig. Ja, hier ben ik echt trots op. Negeren we wat de aandacht voor de rokken. Weet je waarom je ook gewoon heel vaak niet weet wat je uit je kast moet halen? Nee. Omdat jouw zomer en najaar wel heel erg door elkaar ligt. Ja. Ja, ik heb best wel veel van dit soort zijde slipskirts. Ja, maar ze zijn heel mooi. Het is wel helemaal mijn ding. Ja, dus dat moet wel blijven. Het is een goede donkerblauwe. Ik vind donkerblauwe ook een goede kleur. Ja, verrassend en dan zwart, maar net zo chic. Ja.
bij mij. Lievelingsrok van Yara. Ja, lievelingsrok. Maar dit is toch ook een heerlijke winterrok? Ja, deze heb ik wel vaak aan met de grote zwarte trui en dan... Dat is super cool. Bijvoorbeeld die laarzen waar we net die dingen van af hebben gehakt. Oh, die je zo vaak hebt gedragen. Die heb ik dus 2 keer gedragen met die look. Oh, dat is leuk. 4 denimrokjes. Dit heb ik veel gedragen vorige zomer, zoals dit... je aan het kaartje... Maar dit, dit is een short. Zoek deze weg. Oké. Hier heb ik nog wat dingen die veel op elkaar lijken. Als je zelf tweeling bent, ja, zoek je het ook vaak terug. Dan zoek je het ook in je kledij. Bijvoorbeeld, hallo. Ja, oké, okay. Eén van deze 4 mag blijven. Oh my god. Oké, okay, dan wil ik even 1 ding over onderhandelen. Ja. Dit is gewoon een classic ultimate luipaard. Die hang ik bij de Nanoushka-kaart. Maar van deze heb ik dus ook de top. Dus dan ben ik heel gevoelig voordat ik die dingen altijd allebei moet houden. Of allebei weg moet doen. Ik heb het gevoel dat je zoveel hebt van dit soort prints en dat daar wel even een opfrissertje doorheen mag. Soms als je zo veel van 1 ding hebt, weet je ook niet meer waar je het moet zoeken. En dan denk je, ook doe wel iets anders, wat ik makkelijker vind. Dan heb je het idee dat je exact hetzelfde aan hebt ook. Ja. Dit is een goede broek, toch? Hier ben je heel blij mee. Ja, die heb ik in sale gescoord onlangs. Of de wereld. Oh my god, Titanic moment. Oh my god. Ik schrok zo dat je zei dat je te warm was in een kledingstuk. Jeans vinden wij een moeilijke categorie, want je hebt heel erg 1 lievelingsfit, maar tegelijkertijd als je dan een goede hebt, wil je hem ook niet wegdoen. Nee. Wat erin resulteert dat ik een enorme stapel heb, maar toch niet de jeans heb die ik aan wil per se de hele tijd. Dit is echt een every girl's life story. Ja, hè? Ja, ik heb dus 1 broek had ik weggedaan. Die gaten. Nee, een andere. Oh, met die vlakken. Nee, nog een andere. Beetje momfit. En die zat zo lekker. Ja, Nicole weggedaan. Sorry, niks, maar ik heb echt niet tegen jou gezegd dat jij een zelf ontworpen jeans weg moet doen. Het is iemand anders geweest. Nee, echt niet hoor. Echt wel. Maar we zijn lekker rigoureus door aan het gaan. En vooral het motto, geeft het je een goed gevoel en zit het lekker genoeg. Ja, voel je knap en mooi in een jeans. En niet, oh nee, deze jeans is leuk, maar eigenlijk zit het te strak, dus ik kan niet zitten. Ja, dat is of, verschil. Oh, lubbert. Ja. Dit is dus breathe in, breathe een, out. 501 Classic, als ik het goed zeg. Wow, dat zit je goed. Even dit rond. Is me echt op het lijf. Nou. Wat het verschil maakt tussen 501's en 511's en 509's, is deze afstand. Zeg maar de lengte van de gulp. Oké, dan. Oké, tijd voor Nicole Kondo. We hebben een la leeg gemaakt waar allemaal accessoires in zaten. En dan gaan we de t-shirts heel erg Marie Kondo opvouwen. Meenemen. T-shirts. Ja. Dus ik vouw ze zeg maar zo breed als de neklijn breed is. En dan doe je een dubbel. En dan wordt het echt een vierkant. Hier. En dan doe ik nog een keer dubbel. En dan doe ik nog een keer dubbel. Oh, een klein pakketje. Ik moet even zo vouwen. Ja, kijk, nu staat deze kant erboven. En dan kun je dus zien welke het is. Zo pak je ook je koffer in. Ja, die andere had een bredere hals dan deze. Ja. Maar dit is wel ongeveer dezelfde breedte. Dus dan doe ik een dubbel. En dan nog een keer 1, 2. Zo meteen gaan we ze dan rechtop zetten. T-shirt gedeelte ziet er heerlijk uit, namelijk zo. En dan komen hier zo al je brillen. Ja, en het is niet ingedeeld op kleur, maar op kort, lang, los, strak, dat soort dingen. Ja, truien worden nu zo. Dan zie je ook daadwerkelijk welke trui je allemaal hebt. Oh ja, verdeeld over 2. Ja, en dan heb ik hierachter heb ik dan de party flibbels gezet. De party flibbels! Feesttopjes zitten hierin. Onze traditie is dus bij vlees nog vis iets te bestellen. Lekker vegetarian. Ze hebben hem ook vegan zelfs nu. Is dat niet vegan? Oh, die tzatziki is natuurlijk niet vegan. Maar die hebben ze nu wel. Het is toch zo'n lekker mega yucca broodje. 1, 2, 3, kijk nou. Zo lekker, zo lekker. We belanden nu echt in de krochten, want er speelt zich ook een opberggedeelte af van mijn huis. Maar niet in een kast, maar gewoon in de hoek. Ja, nou ja, ik bedoel, kijk, je woont in Amsterdam en je hebt 65 vierkante meter en zo 53. We zijn nu bij de jassen gekomen, wat echt chaos is en ik ook alles leuk vind bijna. Dus ja. Maar vorige keer zei je dat je dat een hele mooie klassieke had. Ja, maar had je er niet 5 nieuwe bij. Ik denk dat we gaan bekijken welke soort jassen je fijn vindt om te dragen. En dan gaan we even kijken hoeveel je daar nou echt van nodig hebt en hoeveel je daadwerkelijk echt veel draagt. Ja. Oh, wat satisfying. We kunnen het bankje weer zien.
Nou, we zijn nu aangekomen bij het shop en research gedeelte van onze stylingdag. We hebben ons oog op deze hele speelse jas laten vallen. Een hele funky snake jas van Stent. Stent is echt top. Stent jassen zitten echt altijd heel mooi. Ze zijn net wat originele qua kleur en vorm. En de prijskwaliteit is altijd heel goed. En vooral nu in de sale. Nu is die van 378 naar 189. Helemaal mee eens. Ik koop eigenlijk nooit zulke items voor full price. En op het moment dat dingen dan zo 30, 40, 50% eraf gaan, dan slaan we toe. Nou, dit beige duo sluit de vlog maar af voor vandaag. Toch weer Nicole Huidsman. Toch weer Nicole Huidsman. In broek en jas. In vrienden. Beige. We willen jullie nog even één tipje allebei meegeven voor styling voor de feestdagen die er natuurlijk aankomt. Proberen niet te veel te kopen, maar vooral heel veel te lenen. Dus ook gewoon in vriendinnen, in kasten van vriendinnen kijken. En zien wat zij hebben en dingen ruilen. Dan heb je wel iets nieuws aan, maar ben je niet continu iets aan het kopen wat je maar één keer draagt. Ja, heel slim. Als je wel iets nieuws wil kopen, is dat natuurlijk ook hartstikke leuk. Ik bedoel, ik zie ook gewoon bij zien ook gewoon genoeg dingen waar het hartje sneller van gaat kloppen. Maar denk ook aan hoe je het kunt combineren met de items die je al hebt. Dus door bijvoorbeeld één metallic of glanzend item toe te voegen in de vorm van een oorbel of een schoen. Of als je dan iets feestelijk koopt, is het heel leuk om te kijken naar die items die ook in real life kunnen. Ja, nou de rekening mee of kijken hoe je het ook in je daywear garderobe zou kunnen verwerken. Dan blijft het niet een eenmalig ding, maar heb je echt langer plezier van één item. Stel je hebt iets, al is het een zwarte blazer of gewoon een mooie zwarte top of blouse of zo. Als je je haar heel mooi strak in een knotje doet en even goed je make-up verzorgt, dan ziet het er meteen ook heel erg zo bedoeld uit, vind ik altijd, als een look. Nou, ik zeg happy holiday. Tot morgen in een nieuwe video. Doei!